Cultuur TV op locatie Alstan Sanayang zoals u dat gewend bent. En ja, het leek alsof Natupadrai me herhalen, Sarima. Als u op beeld ziet, dan heb je die Dada en die Dodo weer in combinatie. En deze mensen zijn, of laat me zeggen, deze twee heren zijn onlosmakelijk wanneer het komt op ja, Cultuur TV. Weet je, heel scherp in hun reactie, heel fel. Ik vraag me af, zeiden de mannen stroto eten, even serieus. Want ik heb ook felle heren gezien, maar ik denk dat het belangrijk is dat ja, je moest maar verdragen. Isabi toch, te jude na politieke functie, te kritiek levert op je. Jude eens na asan dat je moest maar verdragen. Ja, altijd verdrag, boy. Maar de man... Dus maar de man, lijkt van unu levert kritiek. De mannen verdrag, die mannen zijn gewoon onsportief. Ik groet iedereen. Dat groet iedereen. De mannen zijn onsportief. De mannen beverwachten dat sma da ai ina kondreja. De mannen beverwachten. De man bedenkt dat alles mee seribi. Maar sma da ai ina kondreja. Hetgeen waarmee wij begonnen zijn. En uno begin eigenlijk voor COVID gebeuren, maar in a COVID gebeuren bij de echt uno ting die uno ben draaien omdat sma bij de na oso de dat de boy volle gaan nieuws isabi de man tak na uno doa doorbraak voor a democratie voor a strati isabi you de eens na dat you a strati voice na uno chain kong eigenlijk konamo de bakarat o memang kong sabi o memang itakin uno de je de geluiden dat ook toe luko unesuku neng. Dat hangt er dan suka niet dat hij. Misap tak atensa mi begin dat om mijn net taki dat na 1000%. Maar une suka niet dat hij. If de man was zo, dankjewel mensen. Dankjewel mensen. Dada en Dodo. Die ubige start na a business en toen was het nog volgens mij Bouterse periode. Isabi en dan toen verkiezing kong. Isabi en eerste sansa jube takitak. De heer Brunswijk, watch out! En ja, TDD ookonshitak ja heer amnestiewet voor a binnenlandse oorlog isabitok de man potengwa wansi en de matagere. Desma atleti ook toe er zijn andere mensenrechten isabitok van organisaties, maar ook des masalas Libi nangare soort sandati ook toe. We hebben het gezien bij DC Bouterse, DC Redelano Bouterse, pardon. Isabitok aan bekwangen amnestiewet. Isabitok bijna 24 uur de Madina parlement, de Matekawet. Nu regering disko de ma pura wet baka. Isabitok en nu de ma pur dif Brunswijk. Isabi jube de wamang sabitak. Teenya na nga di dibri imnya na nga langa forku. Wat is je mening nu wanneer je hoort dat zulke ontwikkelingen plaatsvinden? Kom wenka man, VP luku dada altijd wenki. Itak dada nga do de kosi tok VP. Unana koswe kosi VP. Mino wanitro NPS. Iwan brokolek NPS VP. Dat if sanunu de yo brokolek de mij saki put luku. Ano kanto itek amang di afarkisem sa. Meneer Brunswijk go set arregeren na de man. Mooi netjes. Ama por VAP. Want VAP dat hij nooit de man boko op een coalitie. Altijd de man da oppositie. De man moest tak meneer Brunswijk dantje tak de man do in coalitie tidede. Dan nou dat in elkaar rokken zo naar je partner. Dus meneer verdedig tak. Mina tak ama de sansa de ma do. Boom ere. Binnenlandse oorlogsma dede anobe boom. Maar dat mi be wenka man tot. Look i mek de man voor een regering toch. Nu de mij saki nee poot. De man pour ala de amnestiewet voor you. I be kis amnestiewet to meneer Finishan begi amnestie to. Nu de man pour a wet meneer Brunswijk. Onda de sandis mi be bar you. Te nyanga dibrim nyanga langa forku vooral VAP. VAP broko NPS, VAP broko de meeste partij jayseranang. Dan no you go roko nanga de man, say de kop sanga abop. Na broko yo broko. Luko NPS bet doro met 20-30 zetel. Sam sanga NPS tidedi. Sam sanga NPS tidedi. I ap money, dat is mooi waar. Maar ino be mag roko nanga VAP. Nou, de VAP ano een partij fi roko nanga de mandati. Maar you denk je dat akup dat motto vanuit aside voor VHP? Na VAP! Dat is mij zet akop. Na VAP, suma ko nga initiatief werd. Suma ko nga Samson, Gayadin, nga Yogi. Na de man kan nga initiatief werd. De man kan het tak, de man kan luku a eerste wet de man chakong. Tak criminelen en mensen met een strafblad geen president mogen worden. Nou een boet. Nou een boet.
Não, boa, uma kapot crimineel na nga man nga strafblad drape. Mas zij de no. Omdat het een persoonlijke zaak is tussen de liga de vicepresident. Waarom nu? Zij de no. Zij de no. Mina tak sen mango drape met een strafblad. Nou, mooi wet. Maar iluur meneer Brunswijk. Die zit daar regeren na nga man. Dama yep you. De saka man put. VP na you want ik de sandisi. Na you want ik de rob so if de man is VP. Na you want take the road. Mine jumpo, gi abop. Maar na you want take the road so if you happy. Na you want take the road so if you want ano kanto, ino kan partner. Da moro betri begwa NDP yung. Da moro betri begwa NDP to. Inom set regering na nga FIAP. Me wenku baka FIAP ano partij. FIAP ano partij fi isetsan na nga demang. De man op boom. En als we kijken naar de ontwikkelingen van ABOP, is dat toch eigenlijk, je tak about kader, dat is één. En twee, je tak about mang sa aba people baka de mang. Isabi toch, dat krijg de soort sanati. Isabi Bordo was een van de mensen, isabi de man saak Bordo futupuru, weer een saak ewaka. En nu de asanegers, like de ma ego, richting voorzitter voor ABOP. Je denkt dat de man broko ABOP? En waarom zouden ze ABOP willen breken? Wat denk je? Maar met tegen je dat is rokje zolang ik go roko na FIAP. A broko broki de. Wat zei de FIAP bij een broko ABOP? Ik denk. Omdat even, meneer Santo Kibeta kento we gaan die bouta bronsie, die baby met haar opruimen, die bouta bronsie rommel. Ama betakeng, ama betakento, ama betakeng ba. Dus min aftaken banan Santo Kibeta keta pujam na nikeri. Ik ga die bouta bronsie rommel opruimen. VP is je samen doen? Is je samen doen VP? Ik ben tak dadanga do de kosito. Mi be na wenki me kida ai. Dodo ibe. Waktu minok banangayu. Minok banangayu maar je bent want takwa. Pusede de mawa ruim abapop. De mij vrede tak eerst volgende verkiezing. Uno pot de wet dat die. De amatron voorzitter. Vicepresident. Koning. Amatron president. Oké. En de mensen die gaan trouwens president zeggen. Ama popi moro de man. Na man abasio no de. Ik kan tak meer denken me abab. Je werkt keer blaka idangai ABOP. No give me next kijk wat ik doe. Look hoe asresan me doet. De man vrede eh. Amandi so Trump president ko bige ko dem puro. Ik kan go door. No, we go door na ngayon dodo. Dada isabita orsi dada. Dada isa miguno aning toch me ko in de war he. Dada we gaan verder. No ukonshi dat baka atori fu amnesty wet da ukonshi tak ja wansot issue ko onsta ook toen nga procureur-generaal. Isabi want a procureur-generaal draaien maar aantal jaren. En nu ukonshi tak agerslik de ma hoor wansot model Liu Gang. Isabi tak Liu Gang ala de ma fu ABOP angak mo to uit a vergadering. Wanda sa iri kanesa. Akenda pen bedele klas maar de ma pusen ko nga FIAP schrijf no de. Faya si de so chucha model dat yung. Man Alexander takito. Te nyanga dibri im nyanga langa forku. En a dibri na FIAP. Te nyanga de man dat im nyanga langa forku. Isi de chucha sa de me setito. So chucha. De mana next te maken nga follow. Luko men op oli igual 50 SRD 1 liter. De mana next te maken nga follow. Te nyanga dibri im nyanga langa forku. Say den kepsa. If ABOP eshi. Wana so mi eshe me looking for a streetwise me looking. If ABOP eshe tak FIAP ondermijn me jong. Dat FIAP non verwacht dat ABOP ondersteunen toe. Het is simpel. Het is simpel toch. You put is what you get. Ja toch. Je ondermijn ABOP. Dan no iwan potwan PG mij op ABOP van u. Dat zei ik ABOP doe. Dan moet wakak wel op je baka. En a PG dat die mi veneren in mi ayere. A PG dat aan een boom PG. Waarom zeg je dat? Isa ome voer. Boy dep chim voerman. Maar voer sa de bigiman dis voer in a kondre to. Dat je een PG sa as man onderzoek no timi man. As men onderzoek so ABOP na NDP. ABOP NDP. Dis man moet van daar. ABOP ja leti. Uno geen kans. Uno wanen drape. ABOP edra justitie. Zij de ABOP na mag potwan PG. Justitie na ABOP to. Zij de ABOP na mag potwan PG. Zij de ABOP na mag dragen van VPP. No, VPP wani nee. Mevrouw Paraksing.
Una mine vrede tak puno een rechter officier nothing. De ano gado, de na libisma like me. De kante de guas corruptie somoromi. Maar de na libisma like me. Je bent fout daar. Je bent fout daar op die post. Je past niet daar. Je bent 37 jaar daar. Je bent al met pensioen. Liep als stoer gewoon jongens, mama, vrouw. Laat die stoel voor iemand anders. Je bent geen god. Jullie zijn een VIP-gang. We hinder afvallen. Kuneshi. Abab yaleti. Abab yaleti. En inom knap baka mevrouw Paraxi. Abab VIP. Is wat. Meneer Kosi. Dadanga dodone Kosi VIP. Is je pette de meetja vrij postig ka you know to. Is je? Alleen amnestie werd de man puro. Akans biggie. Want nu me shit de meetak ja. Alle de nabestaanden. Mag continuen een klacht en no. Es mooi waar. Es mooi waar. Desma las den libi. Desma lasisma. Es mooi waar. Maar VP is je? Is je toch VP? De man noemen mevrouw Paraxing inode. De minister Fie Wakagwe. Zijn stendes mij bari hara stekker inowani. Help yourself. Maar ik denk aan mijn hara stekker. Een laatste vraag dat we gaan doen. Maar je denkt aan mijn hara stekker of aan die wan booby trap no de? Mi actually aan die wan booby trap no de. Mi actually even mijn hara stekker. Dus afval. Volgens a strategie was van mijn share, van mijn hara stekker. Amo op moro las voor de man. Amo op moro las voor de man. Plus nu de afwas van de mij queen samen toch. De man heb besef te aan dat kijken naar grondconversie werd doen, teken die city. Al na VP im da ai. Meneer Bouterse no beroko na ngayon. Maar je sinu sa de man is edu na ngayon. Wurit moro meneer Bouterse. Is je? VP yun na ngayon abop. Help yourself. Help yourself. Denk je dat ze het goed moeten maken? Bouterse en, want je hoort vaak dit on the streets. Ja, want nieuwe regering, NDP, ABOP of NPS of een nieuwe regering, want nieuw winter moest kunnen gaan zo jongens maar. Mi ego gi one news ani. We zijn almoe van die boevenbendes in Suriname. Alleen maar we worden gecontroleerd door boevenbendes. En we komen naar vrede tegen de man. Wat voer man. Jongens maar. Alle de man. Leiden in een container door de stille oceaan. Dan pas afvolg de bevrijd. Maar zolang de man is de nou minder toch. Imluku de man furu. De man met kipching. De man trus de pching den konu. De pching furu. Dale gram chekong. Luku somo harjo boye furnu. Luku fu yini chan ama dokter dorogba. Imluku nap chimching. Chimching. Imperium. De man is no boom. Ook te dada nga dodo betak nieuwe beweging. Sada ma betak kita. Nee, we willen geen nieuwe beweging. Je wilt geen nieuwe beweging. Blijf in je rotzooi. Je baya oli, a liter oli 100 kolu dadelijk. Anja oli dadelijk in oma baya wenkri moro. Hoe je poes refi. Mi man survive ete. Help yourself. Ja man, duidelijke taal hier van Dada. En zoals u hoort, heel pittige mensen. Maar laten we even kijken wat Dodo zegt. Dodo Yusref de in line-up Dodo. De zijn vragen sami stel Dada. Ja, de zijn vragen sami stel Dada. Mostel Dodo ook toe Dada. Dodo. Masa amate kwasi hare drape. Oh ama setting ba no? Okay, on that. Ay, Dodo, yun na one of them ook toe sang start na nga abawihing. Of kom tak start na nga abawihing, start na nga sani pe omes mabiging. Ay, blakawat rasa kain gimidrape pchinso no. Ay tok. Ay, pe start na nga sani pe dema ekifa anta kiere ma uno na a voice fu a street. Isabi tok uno na a voice fu a street. Isab amdad baka uno na omen sani ko opo omen media moment. Isabi toch maar sabi taki ook toe en dat is iets positiefs van uno kapapasi opo. Ja, jere de soort geluiden dat hij ook toe. Me jere, me sa familie, me en de gewoon. Me arki maar sami shit om de man, agelijk de man gue even baka. Agelijk de man koop de man om poer te pastrat. Meneer de man so furu moro. Ja, de man no hit moro. Maar mi wist Jan gue, want er regeren kon anders dan bukhawad mi o tango doro. Na righteousness. Ay. Omdat ano chan bigapina, ano tida pina biging, ano bauta biging,
Money be de te mek desma de be shitak de man be furo. Maar na daar bari legi helemaal. Nou je shitak de mij furo. En tanga do no de mij furo te. Die de man fura centrale bank legi. Deze is dat de mij doen no. De mij voer in aan een van porti volk. De mij prilika voor tak porti. Dat de mij go leen maar money voor de furo. Want de man leen money. Maar nou aan verbeteren no kong. De man leen money. Maar desma e moro bari. Dat wan taki ilena money soso. Ilena money ma toch afvallen ke bari. Ilena money moro dota fote doti. Ilena money toch inema voor doti optet. Ilena money toch inema mek den straat. Ilena money toch des mij kisasere money. Ilen a money ole op prijs. Ilen a money alasane op prijs maar des mij kisasere money. Dat je ons door hoort, maar voor de gek. Dat dan, die dan, dat die. Ik no sabi era. Ik no sabi takje, des maar die zit al. Des maar fusa nou. Musa fusa de stem no. Dus nou gewoon, je stem goed doen aan je stem goed doen gang voor gang. Look de mij lena money, maar je tampina. De mij lena money, maar in sa fire by score. De man go len money. De man lena money in een neem van poti volk voor de furu. Je moet van mij drukken. De man voer centrale bank legi. Kaal ala den busi funu. Voer ala den bauxite money. Voer ala den money sa den bakra steun de man. Voer de man voer ala sa money. Ala go to money. Ala bauxite money. Dat de money de moro furu. Dat de man go fura money die si in een van porti volk. Dat porti volk ching op payen, gram ching, afop ching. Dat de mij rij bigi wagi. Boom bigi dir wagi. Boom bigi dir wagi. Yo no manyang. Dat 3 jaar libete, dat de man pre-kri want to gotro. De man pre-lap want to passi, dat de man kies you baka. Maar de man want tan fura stas oli money. De man tan fura go to money. De man tan bankroet ABS. Dat de man doet alles eraan. Voor select de euro, collect de bespaar even. Dat de man doet ons dan even zogenaamd. Lek na doe de doe, zo kies je. Omdat de man tan fura oli money. De man tan fura IMF money en FI motor. De man motor snel. De man afvoer verantwoord toe. En aan verantwoord toe de man vrede, mek de man sukuf ta makti. Dat mek me tegen des, maar des man moest voorzichtig gaan dit. Im luku de website de man poti. Maar je stel me die vraag. Juist. En nu we gaan een hot topic, want een hot topic nu de na takere de man pura amnestiewet. De eigen about de binnenlandse oorlog de sotori dat die. Van je ja ontwikkeling dat die. Ontwikkeling, misap tak de man bodwen. De man be pota een amnestiewet. Hoe ben je verkiezing voor tak? Oké? Tak na of na? Ja, binnenlandse oorlog. 90 hè? De man hebben Brunswijk van nodig. De man hebben Brunswijk van nodig. Maar de man denkt dat, hé, if Brunswijk na een bouta, stop afeti, dat we horen verkiezing, dat we winnen verkiezing. Daarom ik de man butu, ano meki de man butu aan wet. Voor beschermen Brunswijk, voor kan misbruik Brunswijk, voor kan maak bouters kapot. Maar omesma, ne verstaan sani. De man mek akuru akkoord rabe de to. Akuru akkoord, de man meki voor broko bouters. En nu, de man stem bouters puro. De man zegt, hé, want trakonu e grokong. Want trakonu e grokong. Want Chan nab no asma de baka Chan. If Chan waka in pond, small tapen. Maar if Brunswijk waka in pond, small no bang. En amanko luka verschil dat mina president, maar vice-president moro popi. Dat samen doen nou, de ama mek ala de wet verval. Want ama sap dat een ex-president kan de Brunswijk. Ik kan tak zeggen wani, maar een ex-president kan de Brunswijk toe. Dan maar si tak, maar si zei kon,
dan mij biggest zaak den poot van mijn poro. Dat me kan maar poot. Dat me na de man zit dat je voor akoro awet. De man be make akoro awet, akuru akor voor destroy bauta. En die den de man destroy bauta, de man zit ka kone gorkon dat de man kotje foto toe. Dat na probleem sa de man abi. En te we go na next topic. En te we go tapa a next topic. Dada ook toe, oké, eigenlijk UBD bezig na nga doon, maar wat je een vraag ook toe, nu de ukonsitak ontwikkeling nu de in Suriname olieprijs oppo, isabi dit toch, en je bedenkt dat er komt voor ammonie voor IMF tak de soort sanatino bob samoro, want if olieprijs oppo bijna na alasane oppo baka. Ammonif IMF, dus de ammonif IMF door James Rana. De mij lozen go door op de buitenlandse rekening, dat imita kondreja. Dus de IMF zijn ammonicum. En uiteindelijk kondreja, ik go direct op de buitenlandse rekening. Vanaf negatief voor toch de mij leen money naar IMF, toch koers nog maar stabiliseren. Echt niet saberen. Regering tek je bundel de gue. Give de jong wang, give de progressief wang kans. Dan ga je zien wat regeren is. Dat je schiessen naar drie kondre. Jullie zijn nepo-democraten, jullie zijn boeven-democraten. Jullie zijn de politicus voor Suriname worden democratisch gekozen, maar de demans donkba worden ze dictator. Jullie zijn onechte democraten. Ja. Oké, Dodo. Onechte democraten. Die mannen zijn geen democraten. Ze worden democratisch gekozen en de demans donkba worden ze dictators. Alla de president, look hoe finish aan. Democratisch gekozen, Tamas Dong, play gangster. Zolang de Mas Dong play gangster. Ja, wano. Begi des maso tego in den birti, waka woyo herdi, amabe waka. Weg met bouta. Je bent democratisch gekozen, kijk. Gangster, dictator, dat na de president voor Suriname. Uno wana libi dat mo jamoro. Uno wana libi dat jamoro. En we sorry you. Tak wo pur PAP, you know that tell. En anom had you if put NDP of Ababaka, anom had you PAP. Zet je reet in de oppositie, daar hoor je thuis. Ja, duidelijke taal. We wachten even op Dodo Wegodoro, ja? Yes. Zet je reet in de oppositie, hoor je dat thuis. Hou je voeten af van onze staatsrijkdommen. Ja. En Dodo, wat tapen nga adisi, usitak ma hier discussie konsta ook te over procureur-generaal. Isabitok, de man voor Abob, de man harik moto uit de vergadering. Isabitok, je ziet na een revenge voor amnestiewet of na gewoon de man de instakere paraksing no boelek procureur-generaal. Paraksing granik ba, amas do lang, make them apotwajo, afro of man, make them. Des madatito, dem shoulder met dem mas madat do ome kruk tu nanga kondre. In purdeng, mekwa new sani na lekwa metakito de man nog geen Abob. Abob next de nog geen. Man eigenlijk na Abob ben pot. Abob moest bepaald, maar moest dat betalen. De nog geen jou. De nog geen jou naar justitie. Imluko sociale zaken. De nog geen sociale zaken. Ja voor na minister. A minister sang moet ta Amerika van Ramdin, ta? Tena eng ja voor gop begi. Dat zijn de sociale zaken dit. VAP voor sociale zaken. VAP schakelt pensioenfonds op. Alle de zijn het allemaal schakelen uit. Alle de zijn dat de mij schakelen uit. Dat ja voor begi wan minister voor wan sani sang. Wan ministerie vinden. Is het toch? De man nog een Abob next. Dus no de. Na gewoon Abob pe horbakagi de man. Met de man dus de wani. Je vindt niet, toch meer op een vraag ete. Je vindt niet dat de jongeren, isabi want we tak jongeren moesten kakondre abra. Maar je vindt maar een pushkong no van afesi. Want minesi no jongeren tumsi lip fu want to ma ebawi kabel. Maar je vindt de man ne doen no. Yes de man. This man will do next. The man she tak amandis na wawrit man. Is absa des wou do. This man will do you next. Mek perkise warta mara da yoshi.
Amandisito. Hindustani nee lau. Hindustani na tranga rokoma. Den no stem kamera. Maar de jongeren sa mustek akondre over Tamara. You vind de ma ekon de ma etana baka chinso ete. Bakaya. Dat minesi de ma ina media. Omdat de man ko ina media de mij praxer no mo make stem kom. Wo purengi de man. Wo purengi de dat In contacti. maar des mij verder taki tu. Tra mij verder job. Tra mij verder libi. Tra mij verder strafu. Tra mij verder omensani. De man ben poer amandis lange ting. De zijn surfen. De man no ne kies op Fusranang. De man kies op den godo Fusranang. De man al op Sranara. Messi o mesani. Preva mas nap ondra Sranang vraga mek nap ondra India vraga. De man al op Sranang. Im look pa de mij singa volkslid. Sinds dat pa kruk te begin. Maar volk is dong. Yes doluku tak de mau duwa sangi. Lek pa yes doluku tak yeise so sakakagro. Ko duwa sangi dayos doluku. De man is duwa sangi. If the man is duwa sangi, ko de meer mau bau broki. Sare mau bau moro broki. Sare mau bau broki. Lusot sani de ma belu. De ma harwas tong ba. Sare mau bau moro oso. Sare mau bau oso, isiwa oso. Dati de man ma pura strati. Dat wagi be puto lesi no e pur walesi. Maar den beeste tolereras reg money flanti dat de voeren. En dat volk grond dat volk is doloko. Her foto doti. Wa minister tak fa wani obigi da wani. Mensen. Make this the one let's go nooit more so a man. So what no max do nooit more dape. De katak mes moko baka mami nap trobi. Ikatak say wat pu dada endor misap tak mino wan you de no de in our class. Den no de in unu class. Visati takrati ino de in unu class. You no man draya kondre. US don dape mooi fora kondre. Bepaalde mas don dape fi potamang boriki no class a borikep sa engetang. Ina beribe. Ama money de mas don dape mano sab next fusranang. Bepaalde mas don dape a bigi titel. Mino kardeneng. Bigi mas don dape bigi titel. Maar fi potamang no boriki no class a borike abra metang. Tas dong. Kaya ma ino de in uno class. Want if dem pot you na ng boriki ino a class a boriki of sa you otang. Kalme tay you know de ina uno class. You know de in un class. Ay. Duidelijke taal hier van Dada en Dodo. En heel scherp ook in hun argumenten. En ja, Kulturo TV hier op locatie. Isabi toch, pe ube abak gesprek na nga dema. Iwa weng desma. Kom weg desma. Hallo mevrouw Baldwin, te keep big up. Mevrouw Baldwin. Ja toch mevrouw Baldwin, aan op bluff, want als zijn bij den pangi. Dus mevrouw Baldwin, te keep big up. We bar ala desma drapa Holland, Europa, Indonesië, Israël. Dat dan gaat de bar alas, maar te keep big up. Ja man. Ja man. Todo bar desma. Todo minap, weng desma. Bar ala desma minastranang pon. Kasaba olo ala pegetu de me baru odi. Plus me bar mevrouw na Curaçao. Mevrouw Lins na Curaçao. Me bar ala desma na Holland. Alasma mino kane alasma mevrouw Lins mo kari na mevrouw. Mino makonane. Mam ekrutjeli alamaro. Dadanga dodo bakatu wiki of kande fos dati share wan sanfun bakant asane go faye na kon unu no stop takere. Unu was niet te koop. Stay tuned, Kulturo TV. Unom nee descoto kwaliteit de mij paku aanere. A morgen gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma abmoni. Nou voor de gek, maar is door voor de keren. Je moet ook zo sofren aan mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerki man. Luku Kulturo TV traga. Milo big pale wat ala day me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku boss. Me ope boom traga omdat me si safe sa. Maar me demante ko ang voorbeeld na uno mo te uno na man pan het jaar.